appeltaart. Lekkere frisse appel. Zoetzuur. Ja, weet je, het belangrijkste is dat het gewoon mooi stevig is. Dus als je hem koopt, even ruiken en even duwen, is gewoon helemaal top. Daarbij gaan we romo te kosteeg. Het is in ieder geval de bedoeling dat je gewoon mooie ronde plakken krijgt. En dan gaan we Franse pan maken. Franse pan is een mengsel van lekker verse amandelen. En daarbij doen we suiker. En dat doen we allemaal in een food processor. Het moet gewoon rag fijn. En die boter die moet gezwolten zijn, moet zacht zijn, maar niet te warm. Zo, boter erbij. Het is wel handig om het eitje even in een kopje te doen. Als je dooien breekt, weet je, dan komt het niet in je beslag. Eitje. Ik vind het lekker om nog een beetje een klein stukje van het schilven, van de amandelschilven in te proeven. Dus dat ziet er goed uit. Als ze hebben grote smaakmaker, gaan we lekker citroenschil erbij doen. Citroen even wassen. Liefst biologische citroenen daarvoor gebruiken. Even draaien. Dan is die klaar. Een lekkere lepel met die Franse pan. Kijk, net zodat die mooi stevig is. Randje mooi schoonhouden. Nou, dan gaan we het appeltje schillen. Onderkant. Bovenkant. Oh, lekker zuur appeltje, weet je. Dit is gewoon... Dit maakt ook zo'n appeltaartje. Maakt het natuurlijk geweldig lekker. Plat. Vierde. Zo. Even een mooie ronde uitzoeken. Kijk, plop, floep. En doen we in het midden. Doen we daar... Pak je de volgende plakjes. En die duw je er stevig in. Kijk, op een gegeven moment zie je dat je niet uit gaat komen. Dus doe je zo'n klein stukje door de helft. Kijk, en nou is het als je zo'n mooie kwaliteitsappel hebt, is het natuurlijk gewoon allemaal heerlijk om daar zo'n vol taartje mee te maken. Zo. Nou, dan hebben we heel mooi, twee hele mooie taartjes al. En dan zou ik hem even... Zet hem gewoon even rustig 2 uur in de koelkast. Kan hij mooi even opstijven. Patisserie moet even rusten. Even opstijven en rusten. Wat er wel goed is om te vertellen. Ik heb dus een rooster met gaatjes erin. Als je het niet hebt, is geen drama. Want wat is dit? Dit is zeg maar een rooster om korstdeeg af te bakken. 180 graden. 15 minuutjes. Daar beginnen we mee. Meteen serveren. Dit is dus de geur die je ruikt. Als je in de patisseries bent in Frankrijk. Kijk eens dat die aan de onderkant gaar is. Dat is het belangrijkste. Warm bord. 1. Beetje poedersuiker erover. Een lekkere bol ijs er bovenop. Eigenlijk meteen eten. Kijk. Hup. Kijk, als je dan ziet. Kijk, hij is mooi. Hij is mooi gaar. Is die amandelspijs, amandelappel, korstdeeg. Klein ijsje eroverheen. Kijk uit, want hij is warm. De Franse tinteling. Mooie lavendelvelden vol met amandelen, ijs, kokant, leven. Zwarte vivre. Jongens, ik zie jullie volgende week. En als je het leuk vindt, wil je hem delen? Heeft iedereen er lol van.